Hallo, welkom allemaal bij de weekreading voor 10 tot en met 16 juli. Ik gebruik deze week de Mystical Wisdom Card Set van Josephine Ball. Tenminste, ik gebruik alleen de tekeningen en ik let niet op de tekst. Dus daar is al kaart 1. Het is eigenlijk een samenwerking met nog iemand anders. Maar ik gebruik altijd mijn eigen betekenissen bij de kaarten. Dus ik doe het puur met de afbeeldingen die erop zitten. Oh, en daar wel al nummer 3. Ze zijn erg gretig. Laten we eens kijken wat deze week ons gaat brengen. Dove, als eerste kaart. Take a leap of faith. De duif heeft voor mij zo'n bijzondere betekenis. Ook zeker in moeilijkere tijden die ik heb doorgemaakt. Was de duif daar om mij te leiden en mij aan te moedigen om door te gaan en door te zetten. We kennen allemaal de duif als vredesteken, maar het is ook een teken van liefde. En durven geloven in jezelf en te durven gaan voor datgene wat jij nodig hebt en wat jij voelt dat je nodig hebt. En als je dat doet, dan kan je de hele wereld aan. Dus geloof in jezelf, spreek de duif aan als kracht die je erbij en ga ervoor. En dan kom je dus ook uit bij die transformaties. Is zo gaaf. Tweede kaart. Celebration. Let go and have fun. Als jij met meer plezier, met meer passie door het leven kan gaan. Dan zul je zien dat alles makkelijker gaat stromen. Het is eigenlijk zo oneerlijk. Want juist als je het moeilijk en zwaar hebt. Zou alles ook juist makkelijker voor je moeten gaan. Maar dan zul je zien dat je ook veel andere dingen ook allemaal moeizaam en zwaar gaan en niet lekker. En zodra je weer beter in je vel komt, zoals ik het nu ook al een tijd heb. Ik kom steeds beter in mijn vel te zitten. En dan gaat alles met meer gemak, passie, plezier, bewegelijkheid. En dan volgt als vanzelf de rest in mijn stroom mee. Mijn transformaties, maar ook mijn volgers. De mensen die als vanzelf naar me toe komen of op mijn pad komen. Alles lijkt moeiteloos te gaan. Dus let go, have fun. Laat die controle los. Gewoon geniet van je weg. Geniet van het leven. En dan komt vanzelf alles goed. En nurture your relationships. Vriendschap. Onderhoud je relaties, je vriendschappen. Het is niet alleen maar je partnerrelaties. Gewoon al de banden die je aangaat met mensen. Ga ook die aan. En zorg dat die jou voelen en dat die met jou meegaan op de stroom van jouw leven. Er zit ook hier een watergedeelte bij. Soms vallen sommige relaties af. Doordat jij groeit, je ontwikkelt. Soms vallen de ene mensen af, maar er komen er nieuwe bij. Accepteer dat nou, dat het erbij hoort. En laat het gewoon gebeuren en sta er toe. En verwelkom gewoon datgene wat er is aan vriendschappen, relaties, banden. Begin gewoon bij jezelf en hoe jij erin wil staan. En dan zal je zien dat de rest ook daarin meestroomt. Het hoeft niet moeizaam, het kan met fun, met plezier. En geloof vanuit jezelf. Ga staan voor wie jij bent. En dan gaat dat allemaal zijn doorwerking hebben. Dus deze week is vooral een week van, als ik het zo kijk... Geloven in jezelf. Durven genieten van het leven wat je hebt en het pad dat je gaat. En omarm de mensen die daarbij horen. En ga daarmee verder. En wandel net zo lang met hun op of laat hun met je meelopen. Zolang dat voor hun goed is en voor jou goed is. En daarna laat je het weer wegvallen. Een geweldige week. Bijzonder. Ik ben zeer benieuwd wat het jou gaat brengen. Ik hoor het graag van je. Je mag me altijd contact met me opnemen onder de filmpjes. Of via mail of messenger. Maakt niet uit. Doe het. Pak die kansen. En ik zie je graag de volgende keer. Dankjewel. Dag.